Hi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Ik ga het hebben over de bezette gebieden in Oekraïne. Er is namelijk nu wat duidelijker geworden wat de Russen daar aan het doen zijn. En dat is duidelijk geworden bij een Russische blogger die een Russische soldaat aan het interviewen is. En wat er dan gezegd wordt is echt schokkend. Die Russische soldaat die heeft een Mercedes gekocht met Oekraïens nummerplaat. En is gaan tanken en werd begroet in het Oekraïens met goedemorgen. Die vrouw die dat zei is door hem in handboeien afgevoerd en in een kerker terechtgekomen, in een kelder. En daar is ze gevangen genomen en gestraft. Zo gaan de Russen om met de Oekraïners die nog in de bezette gebieden leven en die het wagen om Oekraïens te spreken. Dat is gaande. Dat is een soort van genocide, want je maakt in feite de Oekraïense identiteit kapot. Nou, het gaat nog verder dan dat, want ook de museums in de Krim hebben al te horen gekregen dat ze hun museumstukken moeten inpakken en dat ze die klaar moeten hebben voor vertrek. Als nu er een grondaanval in de Krim komt, dan kan je er de donder op zeggen dat de Russen die musea helemaal leeg gaan halen. Er zal niks achterblijven. Het wordt of vernietigd, of het wordt allemaal naar Rusland versleept. Dan heb je kans dat het nog een onderhandelingspositie kan worden. Maar als we kijken in Leningrad, daar staat ook een heel groot museum. Sint-Petersburg heet het tegenwoordig trouwens. Maar dat staat vol met geroofde kunst. En dan kan je zeggen, ja, maar dat is deels van de Tweede Wereldoorlog. Er zit ook Nederlandse kunst tussen die geroofd is. Die de eerst geroofd is door de Duitsers en daarna door de Russen. En rekenen we niet op dat dat terug gaat komen naar Nederland. Daar kunnen we de donder op zeggen dat dat niet gaat gebeuren. De museumstukken die gestolen worden in de Krim, verwacht ik ook niet dat die ooit teruggaan naar Oekraïne. Ze zullen gerussificeerd worden, zullen we maar zeggen. En het zal worden gepresenteerd als zijnde Russische geschiedenis in plaats van de Oekraïense of de Krimse geschiedenis. Je kan je altijd afvragen, is de Krim Oekraïens geweest? Dat is heel terecht, want in feite heeft de Oekraïne er net zo weinig recht op als dat Rusland er recht op heeft. Want het was namelijk nooit deel van het Russische Rijk. Het was van de Tataren. En die zijn eigenlijk verslagen door de Russen en zijn verplaatst door de Russen. En vandaar dat er dus veel Oekraïners en Russen zijn komen te wonen. Maar de Krim heeft in 1991 nog steeds gekozen voor de onafhankelijkheid en dus voor het bij Oekraïne horen, weliswaar met een aparte status. Het is deel van Oekraïne, het moet weer deel worden van Oekraïne. En ik verwacht dat het weer deel zal worden van Oekraïne. Het kan alleen enige tijd duren. De hoop is natuurlijk dat het niet te lang duurt, want die bevolking in de Krim wordt nu zelf ook gerussificeerd. Mensen die Oekraïens blijven spreken, die worden uiteindelijk gewoon letterlijk omgebracht. En degenen die zich omvormen naar het Russisch, over 10 jaar zijn die niet anders meer gewend. Dus het moet geen 10 jaar duren voordat het weer Oekraïens wordt. Dus Oekraïne heeft daar best wel een taak aan. Ze werken daar dagelijks aan. Ook afgelopen nacht weer flink wat aanvallen op met name hoofdkwartieren en belangrijke luchtafweerdelen van de Russen. Dus er wordt keihard aan gewerkt om de Krim klaar te maken voor een verdere afstraffing door de F-16. En ja, het is nu gewoon wachten op het moment dat dat gaat gebeuren. Maar de voorbereiding is in full swing, zullen we zeggen. En ik ben heel benieuwd hoe dat dan uiteindelijk gaat lopen. En hoeveel de F-16 kan gaan veranderen in dit verhaal. Dus dat is echt de vraag, omdat die F-16 nog nooit rechtstreeks tegenover Russisch materieel terecht is gekomen. En vandaar dat het goed is dat er heel veel Russisch materieel al kapotgeschoten wordt. Dat scheelt in ieder geval al wat. Maar ja, dan nog eens de vraag, hoeveel heeft Rusland nog ten opzichte van die F-16's, die ondertussen, ondanks dat ze gemoderniseerd zijn, al wel toch ook al bejaarde vliegtuigen zijn geworden ondertussen. Dus ja, ze moeten het ermee doen, de Oekraïners. Het is beter wat ze nu hebben. Maar het blijven natuurlijk wel oude vliegtuigen. En ze krijgen er ook niet erg veel van. En zover als ik nu heb gehoord zijn er maar 20 piloten in opleiding.
dat is niet echt dat je zegt van wow, daar gaan we een enorm luchtoverwicht mee krijgen. Dus het is allemaal nog wat magertjes. Daar wil ik het voor nu bij houden. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Vond je de video interessant, geef een duim. En als je hebt geabonneerd, druk dan ook op het belletje, krijg je een notificatie als ik een volgende video heb gemaakt. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!